Je was niet in topvorm, de topvorm die je in Rotterdam had. Wat is het verhaal van de marathon van Eindhoven? Nou, ik kreeg eigenlijk al heel vroeg stramme benen. En dat was al in de eerste ronde. Bij kilometer of 12, 13 hadden we ook een stukje wind tegen. Ik weet niet of dat het te kou was of wat het nou precies was. Maar daar voelde ik al mijn bovenbenen wat stram worden. Nou, toen kwamen we dan twee groepen bij elkaar. Dat was wel mooi, want ik vond over het algemeen nog stukken best wel wat wind tegenstaan. Dus toen we eigenlijk samensmolten, toen had ik nog het idee van oké, lekker in dit groepje blijven tot de kilometer of 35 en dan proberen te versnellen, want daar was een iets makkelijker stuk. Maar naarmate de race vorderde, werd alles strammer en strammer. Bij kilometer 25 leek het even op dat mijn kuit ook nog in de kramp schoten. Dus nog even overwogen om misschien uit te stappen. Maar tegelijkertijd loop je wel tweede op het Nederlands kampioenschap. Dus ja, een beetje flauw om dan de wedstrijd uit te gaan terwijl je wel zilver kan pakken. Dus ja, toen heb ik maar geprobeerd om in ieder geval de wedstrijd te finishen. Ja, motorisch was het wel oké, maar de carrosserie die begaf het al vrij snel vandaag. Ja, je wint zilver. Je ging weg op 2.12. Je moet de nationale titel aan Patrick Stietzinger laten. Verlies je dan goud, valt het ook een beetje tegen misschien? Ja, het valt zeker tegen. En als al met al had ik gewoon vandaag een hele slechte dag. En ik wist dat de voorbereiding was niet super. Maar dan had het wel goed genoeg om 2.12, 2.13 te lopen. En ja, zeker die tweede helft lever ik wel heel veel in, maar ik kon gewoon helemaal niet meer aanzetten. Het was gewoon meer overleven dan dat het nog echt hardlopen was. Ja, je hebt een paar kansen per jaar als marathonloper. Kun je je makkelijk bij neerleggen? Nou, dat zou wel even zuur zijn, maar wat je aangeeft, je hebt maar een paar kansen. Gelukkig was mijn voorjaarsmarathon, die was naar tevredenheid. Dus ja, dan gaan we gewoon weer op naar een voorjaarsmarathon. Dankjewel. Fijne vakantie ook. Jo, dankjewel.